Mees van Rijnwoude heeft al een succesvolle carrière achter de rug. Heeft een hele mooie ABFP-test afgelegd met een rijproef van 86 punten en een menproef van 77 punten. Als 3-jarige heeft hij deelgenomen aan de Frisian Talent Cup en die succesvol afgesloten als winnaar. In september won hij de Pavo Frieselbokaal voor 4-jarige hengsten en ruinen met een score van 89,5 punten. Vandaag ontvangt hij het dekbrevet. Als rijpaard heeft hij de hoogste score en als men- en tuigpaard ook een hele mooie score van respectievelijk 85,5 en 83,5. Tijdens het onderzoek viel hij op als een hengst met een hele goede instelling. Het gebruik van het achterbeen kan scherper, maar is daarin heel goed te bewerken. Aangespannen viel hij op door zijn prachtig front, mooie houding, al kan hij zich daarin nog meer verbeteren. Verder toont hij veel souplesse en heel veel schoudervrijheid. Hij heeft een mooie fokwaarden en ook sportfokwaarden en komt ook uit een goed fokkende moederlijn. Grootmoeder Veroltman is preferent. Overgrootmoeder Valmoed heeft een IBOP van 82 punten. Mees kan instelling, souplesse en houding verbeteren. Merries moeten over een actief achterbeen beschikken. Mees van Rijnwoude gaat verder onder de naam Mees 497.